Ja, Ramon Clement gaf ons eigenlijk juist al de tip. Pas wanneer de is, boete die buurt, want daar kennen we hem alle nu van, hè, kampioen in 2019, is bezig met het reguliere cabaret. Dus goed, Bas, dat we die even kunnen spreken. Leuk, man. Ja, zeker. Ik ben al een hele tijd bezig en het geeft een beetje op af. En het is eigenlijk de bedoeling dat we dat cabaret ook een beetje proberen te integreren in het buitenwereldje. Want dat is toch een vrij vaste vorm. En ik zie wat Ramon duidt en zo. Er zijn nog een paar van die mannen die, ik vind het gewoon hartstikke leuk. En de buurt, dat gaat helemaal wie een weg door Limburg. En dat cabaret, dan moest het toch... gaat harder aan trekken. En nu komt er een opzetting, jongens, zo ook zoiets van, wat is dat, de trio van vluchtzouden op zijn droogpeper, dat is dan richting van Panningen, die zijn er ook met bezig. Ja, ik vind dat wel leuke dingen om aan de slag te zijn. Ja, maar die buurt is dan voor dich het vertrekpunt. Wie best je daar eigenlijk in terechtgekomen? Wordt dat als klein jongske al zo van, dit wil ik? Ja, ik zou dat als klein jongske zo ik immer al aan de radio gekluisterd als Pierre Knoops erop op. En dan zou ik echt gewoon in de kamer tegen de boksen aan te loesteren. Ja, ik vond het geweldig. En toen heb ik daar jaren niks met gedaan, maar dat heeft wel immer gespeeld van dat wil ze een keer. En toen heb ik met een toneel, met de Heiligdom van op luchtspelling, dus dat heb ik met gedaan. En toen komen ze toch in aanraking met het toneelspel. En daarna hebben we nog eens een toneel over zusteren gedaan. En toen hadden we gelijk een roken, hoe we gelijk weer op de bühne zouden. En dat was ook een klucht. Dus dan moesten de lui, de bedoeling dat de lui ook je lachen. Dus op een gegeven moment ook een roken, hoe ik alleen op de bühne jong en de lui aan het lachen moest krijgen. Ja. En zodoende is het toen begonnen. Ik denk, dat vind ik wel heel erg leuk. Dus toen ben ik aan een buurt beginnen te schrijven. En toen worden de zonen net geboren en dat heb ik toen op wat inspireren. Ja. Dus Hey, nu zet Ramon in onze podcast net eigenlijk van... misschien is het wel een beetje jammer dat Limburgse humoristen meteen voor dat buitenpodium kiezen. Er is meer dan dat. En hij wordt dus met zich ook hartstikke blij dat ze de andere weg, het reguliere cabaret, laat ik het zo maar even nemen, dat ze daar ook wel eens bewandelen. Ja, zeker. Ik vind het zelf ook jammer. En wat ik heb veel voor de jeugd ook geschreven. En daar zien ze met name ook, zolang die in de leeftijd zijn, zoals vanaf 8 tot 14 en 15 gaat nog wel, dan zitten ze nu 6 en 17 ook nog wel. Maar als die de overgang moeten maken naar de buurt, dan hoken ze af. Want de gemiddelde buurtredner, dat is geloof ik, wat zullen we zeggen, 45, 46 plus gemiddeld. En dan hoken die jongeren, die gewoon in de leeftijd vanaf 18 tot 25, die hoken dan af. En dat is gewoon jammer. Dus als ze dat meer in het reguliere cabaret kunnen integreren, ook de buurt doorin, dat zou geweldig zijn. Dan bedrukt ze ook die jeugd van 18 tot 25 erbij. Maar Bas, wil ik toch eerlijk zeggen dat ze nog het allerleefste de grens van de huidige buurt een beetje wil ze oprekken? Ja. Ik viel me dit jaar op met de liedjes. Spik en Span houden we dat gedaan. En houden we nu ook een liedje van Hoornenvel. Dat gewonnen heeft, waar Engelse termen in gebruikt werden. En ik denk dat 20 jaar geleden ondenkbaar wordt dat zo'n liedje zou kunnen winnen. Dus dan zien ze dat ze ook met de tijd metgaan. Qua snelheid van de liedjes en qua termen en Engelse taal wat erin gebruikt wordt. En ik vind de grens van de buurt nog ook opgerekt werden, waardoor ze misschien ook meer aandacht krijgt voor het reguliere cabaret in het Limburg. Dat zou gewoon helemaal fantastisch zijn. Ja, dus er wordt een soort in elkaar overgevloeien veel meer. En nu is die buurt een beetje afgetimmerd. Dit is het en de moeten voor zijn hotten. Ja. Kijk, in het Zuid en in Brabant, en er zijn nog heel veel weer Rob Schepers en Marlon Kikken, die hebben gewoon allemaal een eigen... Ja, die hebben gewoon een cabaretprogramma. Die hebben gewoon een show van Anger over. Ik ben met Rob Schepers ben ik in Venlo en ben een keer naar de show geweest. Dat is uitverkocht. En Anger over een vermakelijk programma. Ja, dat is gewoon geweldig. Maar de Zuid en Brabant zijn veel meer wedstrijden. En buurtredners die weten dan van ik ben een beetje meer dat type, dus ik kan beter aan die wedstrijd doen. Dus je bent ook heel afhankelijk van hoe is het waard van jury. Maar de Zuid en Brabant veel meer mogelijkheden zijn. En ook in daar zitten er zo wie die zijn gaat schoven. En ik zeg niet dat we met de buurt grove kan doen moeten, maar die grens moet opgeschoven worden. Zo is het een tijd en dan moeten ze het met gaan als ze dat allemaal niet willen houden. Ja, en dat is duidelijk. Nu zei ze ook, dat is wel nog heel werken. Dat zag ze gans in het begin. Waarschijnlijk omdat het publiek bij humor in het plat aan een buurt denkt, punt.
Ja, dat is zeker zo. Daarom heb ik ook, wie ik nu kampioen geworden ben, hou ik er bewust van gekozen om niet een echt uitgesproken typetje met geschminkt en karikatuur. Maar gewoon, ja, het meer hebben van het vertellen. Als ik naar een mansiezitting ga, dan is het gewoon stand-up wat ik doe. Omdat op de mansiezitting zitten ze niet te wachten op een heel uitgesproken typetje of iemand verkleed als clown of weet ik veel wat. Dus het is meer gas geven en dan is het stand-up. Kijk, en daar moesten meer de grenzen gaan opschuiven. Ja. Kent ze dit alleen in het plat pas? Ja, ik heb het ook wel eens in het Nederlands gedaan, maar dat is toch dan, is toch even lastig. Maar goed, dat is zeker. Ik bedoel, ik ben me nu ook, dan wou het ook in optredens noemen met het team nu, hè. Dus ik ben met gitaar aan het leren spelen en aan het zingen. En dat zijn nog niet echt bepaald kernkwaliteiten van me, maar ook dat lukt. Dus als ze zo'n cabaret in het Nederlands zou moeten doen, dan is hij dat ook aan te leren. Dan zullen ze gaan harder aan moeten aan werken. Ja. Als dat ze gewoon in die moederstaal kunnen lullen. Ja, dat is wel leuk, want dus is het woord aanleren. Dus in het plat is het super natuurlijk en Nederlands is dan toch, gaat meer een trucje, zeg maar. Ja, zeker. Ja, dat is absoluut. Dat merk ik. Ik zeg. Bas, wacht even, we zijn de verbinding kwijt. Wacht even. Moet ik terugbellen? Hallo, Bas? Bas, ben je er weer? Ja, daar ben je weer, denk ik. Welkom. Oh. U bent verbonden met de Telfort voicemail van Bas. Ja, Bas, hoi. De veel is weg, sorry. Ja. Dus er was een ganz enthousiast verhaal aan het vertellen over dat het Nederlands toch, dat moest ze zich aanleren. Dat is een ganz klein beetje een trucje. Want ze door nog eens zoiets willen beginnen, dan pakken we hem door op. Ja. Zeker in het Nederlands is het gewoon iets harder werk. En dan, ja, goed. Wat ik wil zeggen, van als ik kijk naar Tore Hermans, dat wordt ook in de kunstenaar. En dat wordt toch ook wel, ja, dat deed je ook in het Nederlands. Ja, goed, als iemand goed wordt geïmproviseerd, goed wordt er overkomen, of dat ingestudeerd, geïmproviseerd wordt er overkomen, dan wordt helemaal het ballen. Dus dat is zeker aan te leren, joh. Ja. Had ze dan ook in het Limburgs automatisch meer variatie voor dich? Is het makkelijker om door, nou, de woordgrappen, dat kan ik me dan wel voorstellen, maar komt ze op de een of andere manier korter bij het doel? Ja, veel makkelijker. Als ik zie bijvoorbeeld op een mansie zit, dan is het echt stand-up comedian wat ik doe. Daar is er veel meer eigen mee doen. Je kent veel meer dingen die dich lekker bekken. Die heb ze in het Limburgs veel makkelijker gevonden als in het Nederlands. Dus als ze dan stand-up is ook vaak een beetje inspelen op wat er gebeurt. En dan is het Limburgs wel lekker, joh. Ja. En dat geeft je het gemakkelijker, dat zie ik dan. Wat ik zeg, improviseren doe ik graag op een mansiezitting. Maar dan is het, dan wil het naast zich als ze dat in Nederland zoiets moeten doen. Dan moet ze dan gaan improviseren, dat wel. Ja, zeker. Hey, even nog dicht, want ik denk dat het is coronatijd geweest. Doe hast die ambitie om breder te gaan dan de buurt. Best zichzelf gitaar aan het leren spelen met liedjes erbij. En komt er dan inderdaad zo'n programma van Anger of Stond aan? Ja, dat is het eigenlijk waar mijn streven. Wanneer dat gaat gebeuren, weet ik. Zeg nee, maar dat is wel hoe ik wil. Ik wil nu even kijken dat het gitaarspelen een beetje onder de knie kreeg. Ik heb nog zangles. En met die zangles, die wat zangles geeft, die heeft dan bijvoorbeeld in de carousel geleden. Heeft hij dan met haar leerlingen heeft ze dan op een gegeven moment met een geïmproviseerd bandje dan en kennen die zich toch voorstellen. Dus dat zijn wel dingen zo door ik wil proberen met het zingen eigen te maken en voor het publiek in een klein theaterzaal. En als dat goed gaat, dan kan ik ook weer aan zo'n programma schrijven. Ja. Kijk, dat is door de buten die ze het jaar door had geschreven, door de jaren her.
hebben ze eigenlijk best voldoende basis om te zeggen van ik maak een programma en dat is misschien niet allemaal nu, maar ik zie dat wel echt in een cabaretvorm. Ja. Die hebben de thema's over de Efteling, over de kerststress, dat kan ze ook gewoon één verhaal van maken. Want ze zeggen van dat probeer je in een show van hangen over. Ja. Kijk, en een normale buurt door, als ze ergens een zaak eens opkrijgen, dan ben je ook 20, 24 minuten bezig. Dus als je 3 verhalen aan één zou kennen kneupen en die geurt er nog in een rij aan, dan zit het die hanger over. Dus qua tekst zou dat moeten kennen. En ik wil het wel. En cabaret ook vaak met een liedje afgewisseld of een gedicht of gaat. Ik hoef geen gitaar virtuoos te werden, maar het moet wel eens een klein beetje aflinken. Hey Bas, nu zijn de doelwils dit keer gemakkelijk deden. Er zijn er echt wel meer vluchtzout, noemen ze ieder al en zo. Ja. Zou die scene, zeg maar, in Limburg misschien wel krachtiger moeten zien? Moet er nog meer kruisbestuiving komen, zodat dat genre ook nog meer werd opgetild? Ja, daar ben ik absoluut van overtuigd dat dat nodig is. En ik probeer dat met de jeugd, ook door de jeugd. Kijk, er zijn zat buiten erin als die in een bepaald jaar niet meedoen met de buurt. Dus dan zeg ik van stimuleer door, maar leg door de basis voor de humor. Dat ze zeggen van schrijven die ken je. En op het moment dat die net in de leeftijd komen van 8 en 9 jaar en ze willen gaan afhaken, dan moet ze erbij zijn. En dan zeggen ze van dan kan ze een goede basis leggen als ze die jeugd erbij betrekt. Vanaf, tussen vanaf 18 tot 24, 30, dat is eigenlijk in een groep. Wat vaak in de humor, dat stand-up comedian zit, comedy, dat is cabaret. Ja, daar moet je denk ik beginnen om de basis en die kruisbestuiving te geven. Ja. En natuurlijk locaties om op te trainen. Er moest de stonden maken op de buurt uiteindelijk. Dat is absoluut zo, hè. Maar dan heb ik hier een geweldige locatie voor, die ook al een jaarlijk te kijken tot ze weer gaat kijken. Ja, precies. Nee, ik ben er ook natuurlijk. Ik heb met de coronatijd ook gaat stilgezet. En ik heb wel een café met. Dus we besloten gelegenheden. En ik ben nu ook een programma aan het maken om te kijken van een kleine setting. Je kent 50 man binnen, dan is het gezellig. Om dan een comedyavond te houden. En dan moest ze, heel goed, zeggen de pak ene topper erbij. Maar geef dan ook de jongeren de kans om zich te presenteren. En dat hebben ze wat nodig. En ze zijn er heel veel in Herlet, in geleerde carousel. Dat is het Lexor Theater, Sleuvelonnig, hè? Is dat niet nog? Nou, niet echt. Vooral het cultuurhuis. Nee? Het cultuurhuis, ja, oké. Ja, maar zo hebben ze toch meerdere van die kleine theatertjes. Ramon heb ik daar ook leren kennen. Dat moet toen met zijn eindejaarsconferentie. En dat zijn wel mooie locaties, denk ik. Maar daar mogen het Pitbull Theater in zitten, dat is nog. Ja, zeker. Ja. Dus er begint onder de oppervlakte in ieder geval al van alles te borrelen. We gaan dat echt met interesse volgen de komende jaren, Bas. Dankjewel, man. Ja, leuk. Heel hartstikke bedankt voor de aandacht hiervoor, want dat is absoluut nodig. Ja. En ik zou zeggen succes. Dankjewel, man.